Wat verwacht je van vanavond? Ik heb er ontzettend veel zin in. Nieuwe Buren, ja, beroemd boek natuurlijk van Saskia Noord. Het lijkt me wel gewoon heel spannend. Ik vind het heel erg leuk dat Nieuwe Buren eigenlijk steeds een nieuwe vorm vindt. Ik hoop heel goed spel en lekker veel spanning. Ja, ik ga er blanco in. Ik ben wel heel benieuwd geraakt door de trailer al. Die was veelbelovend. Ik heb goede verwachtingen. Ik heb ook al goede verhalen gehoord. Dus ik heb er helemaal zin in. Heel cool. Ik vond het echt geweldig. Ik vond de regie goed. Ik vond dat iedereen goed speelde. Het zag er vet uit. Het licht was mooi. Muziek, ja, ik vond het echt cool. Ja, hier moet iedereen naar gaan kijken. Absoluut een aanrader en zo goed gespeeld. Het is volgens mij een heel sexy en spannend verhaal. Heel veel lachen, maar ook wel heel veel heftigheid. Volgens mij zijn dat allemaal redenen om te komen kijken.